Dit is gewoon nog niet eerder hier gedaan. Dus we moeten dit gewoon helemaal gaan aftasten. De gemeente Schiermonnikoog wil deelauto's voor eilanders realiseren. Eerst wordt er sjoen naar Lauwerzeeg, zodat eilanders ook op het verste land mobiel binnen. Op een enquête hebben de bewoners positief reageren. 65% zegt, nou, ik ben daar best in geïnteresseerd. En daarvan zegt de helft ook, nou, als het goed werkt en jullie richten dat echt goed in, dan ben ik zelfs wel bereid om mijn auto daarvoor in te leveren. En dat is ook wel het einddoel om elektrische auto's te krijgen. Maar daar hebben we een klein probleempje, want we zitten, zoals op heel veel plekken zitten we met netcongestie. Lauwersoog ook. Dus we kunnen niet zomaar een aanvraag doen voor een goede grote laadpaal, zodat die auto's mooi snel opgeladen zijn. Dus we beginnen eerst met benzineauto's en gaan dan uiteindelijk over naar elektrisch. Toen de deelauto's komen te staan, dit stuk groen in Lauwerzeeg, is ongekocht door de gemeente Schiermonnikoog om de auto's dicht bij de veerhavenplaatsen te kennen. En op Lauwersoog hebben ze daar ook best wel behoefte aan dat Schiermonnikoog experimenten met deelauto's doet. Want ook Lauwersoog zegt van ja, we hebben heel veel auto's op Lauwersoog staan. En wij willen daar ook wel wat minder verkeersdruk hebben. En daar gaan we wel echt een aanbesteding voor doen. We willen daar gebruik maken van een aanbieder die al ervaring heeft en ook de logistiek heeft. Zodat we ook straks het meeste kans hebben dat dit gaat slagen.